Een zwembad met vanzelfs wel een wedstrijd tegen Vlier ha. Daarom breekt er een spannende tijd om voor de bouwers van het nieuwe zwembad De Koepe in Boetenpost. In 2021 moeten de eerste baantjes der zwommen worden, maar voor het Safir is, leidt er nog wel wat werk. Het oude zwembad is nog goed op stoom. Liek als de nijbouw die naast het oude zwemgebouw komt te staan. Er is al een soort werk verzetten, maar dit is een wichtig moment. Er wordt checkt of het nieuwe bad waterdicht is. We zetten het vol water en dan zien we aan de boetenkant dat er droog blijft. We weten natuurlijk wel wat we zien moeten. Het beton zelf is 30 centimeter dik, dus daar heb je net vol last van, dat is waterdicht. Maar het gaat vooral om aansluitingen, dat die goed uitvoert binnen. Daar hebben we alle aandacht aan besteed, maar we willen het zeker weten voordat we de groendertjes in omgooien, dat we er net mee bij kunnen. Het dorp is blij met de investering van de gemeente Achterkaarspelen, want waar in oorplakken zwembaden sluiten worden, komt er in Boetenpost een nieuw bad. En we hebben de tendentie om dat in de regio meerdere zwembaden sluiten. En we zien ook in de cijfers dat hier bijvoorbeeld het aantal leszwemmers heel dit meer toeneemt. Dus die zien er heel goed uit. Het is wel zo dat een zwembad nooit kan zonder een exploitatietekort. En daarvan had de gemeente en de gemeenteraad, ik zei van jongens, we nemen dat van lief. We vinden het zo belangrijk, ik heb meerwaarde maatschappelijk, dat het zwembad hier is. Dus dit doen we gewoon.